Lokale voorleeskampioenen bekend. Solisten- en ensemblefestival in Merselo. Het is vandaag 8 maart. Dit is het Pelemaasjournaal. Het was 2 keer een bijna volle zaal in de Schouwburg Venray. Hier werden namelijk de Venrayse voorronde van de nationale voorleeswedstrijd gehouden. 12 Venrayse schoolkampioenen streden in 2 groepen om de titel lokale voorleeskampioen en 2 plekken in de regiofinale op zaterdag 19 maart. 's Ochtends werd Isa Jans van der Hommel als winnaar uitgeroepen en in de middag kwam Janne Niele als sterkste uit de bus. Vanmiddag is Janne. En voor Janne was dit een hele verrassing. Janne, proficiat. Had je het verwacht? Nee, mijn klas had het wel verwacht, maar ik zelf niet. Ze waren allemaal heel erg goed. Dus. En hoe vond je bij jezelf gaan? Ook wel goed. Ja, ik praatte volgens mij wel goed duidelijk en zo, maar ja. De wedstrijd werd georganiseerd door BiblioNu en zij kijken terug op een geslaagde middag. Nou goed, echt boven verwachting. Ik vond het een hele leuke ambiance hier in de Schouwburg en er waren veel goede voorlezers, dus het was een leuke wedstrijd. Ja, Ja, want het niveau was heel hoog dit jaar. ja, ik vond het niveau heel hoog. Vooral vanochtend vond ik er heel veel goede kandidaten tussen zitten. Vanmiddag ook, maar in de middag merk je altijd dat kinderen, de concentratie wordt minder als je een hele lange dag al gewerkt en gezeten hebt. En dat heeft zijn weerslag op de zaal, heeft ook zijn weerslag op de voorlezers. Dus die hebben een tintje zwaarder dan in de ochtendploeg. Maar er zaten hele goede voorlezers bij, ja zeker. Winnares Janne las voor uit Water van Zout van Betty Elias. Knippert met haar ogen tegen het licht van de gang. Sorry mama, mompelt Ries. Onhandig staat hij in het midden van de kamer rond te draaien. Zijn gestreepte pyjamabroek slobbert over de grond. Het is een heel mooi boek. Het gaat over een jongen waarbij de vader is overleden, een auto-ongeluk gehad en hij laat zijn leven eigenlijk zien in een boek. Dus wel heel erg mooi. Ja, een heel emotioneel boek ook. Ja, ook. Het was wel even zo van wow, dat je dit, ja, laat maar zeggen, meemaakt als je dat hebt overkomen. Dat is wel heel erg. Hoe kwam je erbij om juist dit boek te kiezen? Nou, ik heb in de klas ook voorgelezen en op school dan. En daar heb ik ook dit boek gedaan, alleen een ander stukje. En dat vonden ze ook wel heel erg mooi. En toen dacht ik vind het boek zelf ook heel erg mooi, dus dan doe ik dat maar. Isa en Janne hebben nu maar een korte voorbereidingstijd op de regionale finale. Die is namelijk al volgende week zaterdag. Deze 2 winnaars gaan door naar de regionale ronde op 19 maart in de Bie in Venray. Samen met 3 kandidaten van de Horsterrondes. Daar waren meer scholen die deelnamen, dus daar waren 3 voorrondes. Dat zijn 5 kandidaten van BiblioNu. En die treffen daar kandidaten van BiblioPlus, dat is de regio Boxmeer-Gennep. En samen wordt daar de regionale ronde uitgevochten, mag je niet zeggen, maar in ieder geval ze dagen daar elkaar uit. En daar komt ook weer een winnaar uit. Daar heb ik heel erg veel zin in. Ik kijk er ook echt naar uit en ik ga daar ook mijn best doen en dan kijken waar ik kom. Het geheim van een goede voorbereiding? De kerstverse kampioen wil het graag delen. Op school heb ik heel goed naar de tips van de vakjury geluisterd. Ik heb op school heel erg veel geoefend, thuis voor familieleden, vrienden, vriendinnen, eigenlijk van alles. En wat vond je het moeilijkste? Vond je het moeilijk hier van bij een hele zaal vol met publiek voor te lezen of viel het wel mee? Het viel wel mee. Het was meer dat ik heel erg zenuwachtig was. Dat ik een beetje van dacht, oké, nou gaat het gebeuren, laat maar zeggen. En ja, dat had ik heel erg. Voor de 5 lokale winnaars longt aan 19 maart tijdens de regionale finale mogelijk nog een extra prijs. Eén van hen kan namelijk kinderboekenambassadeur worden van BiblioNu. Door de komst van asielzoekerscentrum wordt behalve vakantiepark het Roekenbos ook de nabije omgeving beter verlicht, zodat fietsers, voetgangers en inwoners zich veiliger voelen. Er komt extra openbare verlichting aan de Berkenstraat tot aan de gemeentegrens. Er is besloten tot het omzetten van avond- naar nachtverlichting rond het centrum, waardoor meer lantaarnpalen de hele nacht blijven branden. Mogelijk wordt ook de verlichting aangepast in de straten naar het centrum. Voorkomen moet worden dat de asielzoekers gaan wandelen langs de druk bereden Ooyenseweg zonder voetpad.
De AZC-bewoners worden gestimuleerd de veilige route via de achterkant van het park te nemen met gebruik van de verkeersoversteekplaats. Vanuit Zaal het Anker in Meerselo klonken afgelopen weekend vele muziekklanken. Over de 2 dagen verdeeld vonden zo'n 130 optredens plaats. De Federatie Muziekgezelschappen van de gemeente Venray organiseerde hier het jaarlijkse Solisten- en Ensemblefestival. Het spits werd zaterdag afgebeten door de blazers en de slagwerkers sloten de dag. Op zondag stonden er alleen blazers op het podium. Het is een festival, zoals de naam al zegt. Het is dus geen echte wedstrijd. De kinderen krijgen wel allemaal punten door een vakkundige jury. Maar het gaat er dus niet om wie de meeste punten haalt uiteindelijk. Het is veel belangrijker voor de kinderen dat ze meedoen en daarmee ervaring opdoen. Podiumervaring dus. Voor de deelnemers was het spannend. Ze kwamen in groepen naar voren om vervolgens hun solo-performance ten gehore te brengen. Mara en Willem waren best tevreden over hun optreden. Ja, ik vond dat het wel goed ging. Ja, ik vond het wel goed gaan. Ben je tevreden over je resultaat? Ja. Met 87 punten voor Mara en 83 voor Willem behaalden beide een prima resultaat. Ook de andere hoge scores lieten zien dat er op muziekgebied veel talent in de gemeente is. Ja, het gaat ontzettend goed moet ik zeggen, want er zijn hele hoge scores behaald. Gisteren had een deelnemer zelfs 95 punten, dat is echt super hoog. En een aantal 88, 87, 86 verschillende, dus je kunt wel zeggen dat er talent zit in de gemeente, ja. En deze resultaten worden niet zo makkelijk uit de mouw geschud. Er moet namelijk veel voor geoefend worden. Ja, ik heb er best wel veel voor moeten oefenen. Ja, denk al 2 maanden. Daarbij is heel belangrijk dat alle opleiders, onder andere de docenten van het kunstencentrum, die zijn al maanden met die kinderen bezig. En het is eigenlijk, dit festival is een onderdeel geworden van de opleiding. En dat is voor de muziekvereniging denk ik heel belangrijk en heel goed. Behalve de maanden van voorbereiding begint de educatie al veel eerder op bijvoorbeeld het kunstencentrum. Willem en Mara hebben namelijk allebei al een ander instrument bespeeld. Ja, blokfluit. Ja, eerst blokfluit. Met de blokfluitlessen begint voor kinderen meestal het muziekonderwijs. Na al die jaren les zou het mooi zijn als er in de toekomst ook wat mee gedaan kan worden. Of dat je er zelfs je beroep van kunt maken. Ja, dat weet ik niet zeker, maar misschien wel. De topscore van 95 punten werd behaald door slagwerker Luc Withagen. En bij de blazers scoorde Jesper Spreeuwenberg met 92 punten het hoogste resultaat. Stichting Wielerpromotie Venray houdt maandagavond 11 april in Hotel Asteria een informatieavond voor het bedrijfsleven in verband met de verwachte komst van de Eneco Tour. Beide partijen zijn in een vergevorderd stadium om een 3-jarige overeenkomst aan te gaan. Venray zal dan vanaf 2017 onderdeel uitmaken van de Tour. De stichting zal tijdens de informatiebijeenkomst meer vertellen over de mogelijkheden die de wielerronde het bedrijfsleven biedt. De directie van de Eneco Tour is aanwezig om tekst en uitleg te geven. En wethouder Lucien Peters gaat in op de rol van de gemeente Venray en het sportief en economisch belang van de wielersport en de Tour voor Venray. Tot zover het PLMH-journaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met morgenavond 6 uur. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Komende nacht blijft het droog. De temperatuur blijft rond het vriespunt steken. Ook overdag blijft het droog. Er zijn veel opklaringen afgewisseld met sluierbewolking. De temperatuur komt uit op zo'n 8 graden. Ook de rest van de week zal droog verlopen en de temperatuur gaat iets stijgen. Bedankt voor het kijken en heel graag tot vrijdag.